Het is zomer en dus trekken veel recreanten de Zeeuws-Vlaamse wateren op. Rondom de Ooteense Kreek is er alleen een klein probleempje. Het bruggetje bij Spuy is te laag, waardoor suppers en bootjes er niet onderdoor kunnen. Er zijn mensen die willen met een bootje vanaf Spuy de kreek op, die kunnen er niet onderdoor. Er zijn ongevallen gebeurd, dus ja, ik heb zoiets, maak het wat hoger. Eerder was de ruimte al beperkt, maar nu het water, vergeleken met vorig jaar, ook nog eens een stuk hoger staat, is het helemaal niet meer te doen. Ik heb een vriend op Spuy wonen, die heeft vorig jaar een bootje gekocht, bewust al een lager bootje. Vorig jaar konden we er nog wel onderdoor, maar van het jaar staat het water zo hoog. Kunnen ze niet onderdoor, kunnen ze niet met een bootje genieten op de kreek. We horen toch regelmatig klachten natuurlijk dat er mensen terug moeten keren omdat ze niet op de Ooteense Kreek. Maar veel mensen die willen dan wat gaan drinken of wat gaan eten op de kraag en dan weer terugkomen natuurlijk. Maar ja, af en toe is het wel eens moeilijk om hier onder dat bruggetje te raken. De andere jaren daar konden we er onderdoor, maar dan moesten we echt plat in de boot gaan leggen. Maar van het jaar is het gewoon echt niet te doen. Het huidige bruggetje ligt er nu ongeveer 8 jaar, terwijl volgens Bram het vorige bruggetje een stukje hoger lag. Destijds moest er regelmatig landbouwverkeer overheen. Maar tegenwoordig zijn het slechts wandelaars die gebruik maken van de verbinding tussen Spuy en het eiland van Meijer. Waarom ze hem zo laag gelegd hebben, weet ik ook niet. Want hoe de entree naar het bruggetje toe is toen ook aangepast. Maar ik bedoel, die halve meter is voor dat pad zou maar geen probleem kunnen zijn. En dat is wat er volgens Bram en Michel nodig is. Een halve meter. Maar dat is nog niet zo makkelijk, zou je zeggen. Want volgens Michel kan het probleem zo opgelost zijn. Ik heb met diverse technici gepraat al. En het is zelfs mogelijk om dat bruggetje met een hydraulische krik op te krikken en een paar betonnen platen eronder te leggen. Dan ligt hij sowieso alweer een stukje hoger. Als ze op een gegeven moment toch plannen hebben om de kreek bevaarbaar te maken voor iedereen, dan zou het natuurlijk wel makkelijk zijn dat ook iedereen er gebruik van kan maken. En niet een paar mensen die een hele lage bootjes hebben, zou ik maar zeggen. Want ik bedoel, je moet toch niet hebben dat je halverwege hier iemand met zijn hoofd tegen die stalle ballen kan kletsen natuurlijk. Of de gemeente ook serieus werk gaat maken van het probleem is nog even afwachten.